Zo'n werkgroepen binnen drukdwanden maar alle oerbleune vraagstukken. Dit naar aanleiding van het besluit van provinciale steden om Holwert of Zee toch te stiepjen. Wil ze het provinciebestuur, deputaire steden dus, de stekker eruit laten wonen. Nou ja, daar maken wij goed mee importeren om het plan Holwert of Zee wat het nou is en hoe het zich ook terug ontwikkelt. Ja, daar maar de aansluiting goed te vinden. Maar we hebben de nieuwe verkiezingsprogramma's voor de Tweede Kamer lezen. Ja, en dit is bij uitstek een BBB-project. 2024 is en blijft een belangrijk jaar voor Holwert of Zee. Wij zijn eind van dit jaar ben wij inhoudelijk op grote lijn wel klaar is in uw schatting. Zodat we in het voorjaar op ronde kennen, naar politiek, naar financiën staan. Wij willen in 24 starten. Ik weet ook wel dat dat heel optimistisch is. Maar ja, wat is starten? Ja, als we één keer die go op het project hebben, die hopen we daar komt hier te hebben. Ja, dan ben je start.